Welkom, Moelen met Pelt en immer op zoek naar interessante parkstatters. En deze middag gaan we in het te pakken in de man die had een palmares als vrijwilliger. Dat wil ze niet weten. John Visker, van harte welkom. Heel fijn dat je in ons programmaatje mee wilt doen. We zijn van allerhande dingen die we van je willen weten. Dankjewel, ik ben zeer vereerd. Ja, we gaan even erbij zitten, neem ik aan. Wat wil je drinken? Mag het een sjoes zijn? Een sjoes, zeker. Ja, zeker. Ja. Loes. Loes heeft sjoes. Ja, zeker. Ja. Een sjoes. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. We praten met John Visker uit Hoensbroek. John, hartstikke leuk dat je met me wil praten. Het is ergens ooit een keer begonnen met John. Waar stond je wiegje? Mijn wiegje stond in Trebeek. In Trebeek? Trebeekplein, mijnwerkerskolonie. Daar ben ik dan ter wereld gekomen. Ik heb er maar heel eventjes mogen vertoeven. Ik kan die tijd niet meer herinneren. Van Trebeek uit zijn we verhuisd naar waar ik nu nog steeds woon. En trots ben dat ik dan nog woon, is Gebroek, Hoensbroek. Ja, het paradijs. Het paradijs. En dan houden. Nieuw-Lotbroek. En met name Nieuw-Lotbroek. Ja. Niet altijd in Nieuw-Lotbroek gewoond, maar wel het grootste deel van mijn leven. Ja, oké. Vertel, school. Lagere school. Basisschool heeft gestaan in de oude Sint-Peterschool. Achter het tegenwoordige gezondheidscentrum, het voormalige... Ook al in Hoensbroek dus, Ook hè? al in Hoensbroek, Ja. En daar heb ik klas 1, 2 en 3 mogen doorlopen. Toen zijn we verhuisd. Het gezin van ons komt uit een groot gezin, hè? Uit een mijnwerkersgezin, een arbeidersgezin. Zo voel ik me ook en daar voel ik me ook het gelukkigste in. Zijn we verhuisd naar de Christian Kwikstraat, ook in Hoensbroek, een zijstraat van de Winkelstraat, de Kouvenerstraat. Okay. Daar heb ik mijn eerste, ik weet niet exact, mijn eerste 7 jaar van mijn leven door genomen. Daar heb ik leren fietsen, daar heb ik wat vriendjes opgebouwd. Enfin, je kent het verhaal wel. Buiten gespeeld. Ja. Buiten gespeeld, mesje gekapt, verstoppertje gespeeld, weet ik. Boomhutten gebouwd. Boomhutten gebouwd, ja. Bij de boer de appels gepikt uit de wei. Het hele repertoire. De paaseieren uit de wei gepikt, hè. Dat soort dingen, daar moet ik eerlijk in zijn. Hè. Een heerlijke jeugd gehad daar, ja. Met name de Christian Kwikstraat. Maar je zegt de school, de eerste 3 jaar was... ja, op de Sint-Petersschool. En toen ging je verhuizen naar een andere school? En toen zijn we naar de kasteelkolonie in Hoensbroek verhuisd. Zo. En ik blijf zeggen, ik heb daar een heerlijke jeugd gehad. Daar ging ik naar de Heilig Hartschool. Ik ben toen vanwege gezondheidsredenen gedoubleerd. Hè? In klas 3, dus mocht ik op die andere school nog een keer doen. Ik heb er geen spijt van gehad. En van daaruit heb ik, en dat vind ik dan nog steeds, 4 weggegooide schooljaren gehad. Ik zat in een opleidingsschool, de LTS vroeger. Hè. Techniek is aan mij niet besteed. Ik heb 2 linkerhanden. Ik moet niet met technische dingen aan de slag gaan. Ik moet kunnen coachen, organiseren, dingen op de rails zetten en vandaar die trein die op de rails staat. Sorry dat ik je onderbreek, maar die LTS, Ja. dat was eigenlijk de OVS of niet? Of Nee, was het niet wel de met het oog ondergrondse op? vakschool, maar gewoon de lagere technische school. Ja, maar dat was met het oog op de mijn. Of dus niet? Ja, vroeger moesten de jongens, ook uit groot gezin, die moesten brood op de bank brengen. Ja. Nou, ik mocht naar de Amberschool toen dat deed. Ja. Maar achteraf, wat ik net zei, 4 verloren jaren voor mij. Ik heb 2 qua techniek, 2 linkerhanden. Ik moet kunnen coachen, aansturen, organiseren en weet ik wat allemaal. Ja. Daarna Nou, nog even terug naar dat gezin. Met hoeveel kinderen waren jullie? we waren thuis vroeger met 8 kinderen. 8 kinderen, zo hè. Geloof niet, Frits. Ja, mijn vader was wat dat betreft een tovenaar, geloof ik. 7 jongens, 1 meisje. Zo. Ja, 7 jaar. Ik ben de tweede in het gezin. Hè. Ik ben 73 jaar, ik ben met mijn 73 levensjaar bezig. Ik heb nog 1 oudste broer onder me en de rest zit nog altijd onder. Een heerlijk gezin waar ik altijd van genoten heb. Ja. Goed, we pikken het weer op bij de ambachtsschool. Zonder technisch talent zit je daar en je denkt van wat doe ik hier? Ja, achteraf. Ja. Achteraf, wat doe ik hier?
Toen heb ik bedacht bij mezelf van dat wil ik mijn leven niet blijven doen. Toen heb ik een beroepskeuzetest gedaan. En daaruit bleek dat ik een creatief iemand ben die bezig moet zijn met kleuren, met vormen, met weet ik van allemaal. Van daaruit ben ik naar de grafische school gegaan, opleiding in de drukken gehad. Daarnaast nog opleiding in vaktechnisch op het gebied van leermeester, wat je vroeger allemaal had. Ik heb 10 leerlingen opgeleid in de grafische wereld. Alleen... Maar je hebt ook zelf aan de drukpers gestaan? Ja. Of... Ja. En daar komt toch ook nog wel redelijk wat techniek bij kijken, niet? Jawel. Maar dat was te overzien. Dat was te overzien. Ik moet bezig kunnen zijn met letteren, met vormgeving, met kleuren en weet ik wat allemaal. En daar lag toen mijn passie. Alleen die techniek ging zo snel in de grafische wereld, dat kon ik gewoon niet meer, had ook geen zin meer. En toen heb ik met mijn huidige vrouw besloten om dat vak uit te gaan. Ik heb altijd 2 beroepen gehad. Ik ben altijd in de grafische sector werkzaam geweest en daarnaast ook nog docent in de spoedeisende hulp. Totaal wat anders. En dat heb ik jarenlang samen gedaan. Ja. En dat spoedeisende hulp, dat is inderdaad een heel belangrijk ding bij je. Hoe kom je daarin terecht? Per toeval, toen wij in Nieuw-Lotbroek woonden, bij mijn ouders thuis. Ja, ik weet niet of je in toeval gelooft, maar laten we het daar maar even op houden. Werd ik geconfronteerd met een ongeval in Nieuw-Lotbroek, waarbij, ik was er niet direct bij betrokken, ik heb dat alleen maar gezien, toen was ik 15, 16 jaar, ik weet het niet meer, waarbij ik niks kon doen. En dat heeft mij aan denken gezet. En toen dacht ik van God, hier had ik iets kunnen betekenen voor die mevrouw of die meneer die daar op de grond lag. Hè. Toen ben ik gewoon ook in de wijk Nieuw-Lotbroek een EHBO-opleiding gaan volgen. En dat is zo ver uitgegroeid dat ik van mijn hobby tot de tijd ook mijn beroep heb gemaakt. Ik ben de opleiding gaan volgen voor docent in de spoedeisende hulp. En ik geef nog steeds, zij het nu op afroep, ik ben 5 jaar gepensioneerd, nog steeds die eerste hulptrainingen voor een opleidingsinstituut in Geleen, Akelep in dit geval. Ja, zijn dat ook de beroemde, tegenwoordig beroemde BHV? Dat zijn de beroemde, je zegt het goed, opleidingen. De beroemde BHV-opleidingen. Ook maar je geeft dan een stukje daarvan? Want je doet ik geef het hele BHV. Ook brandblussen pakket, en het brandblussen, hele... evacuatie, de communicatie. Maar mijn prioriteit ligt vooral op het verlenen van de eerste hulp. En daar geef ik dan voornamelijk de trainingen in. Ja. En dan staat daar natuurlijk heel centraal, heel prominent, is daar in de reanimatie. En daar staat in mijn situatie de reanimatie bovenaan. En ik zeg met trots, ik kan het niet vaak genoeg herhalen, dat ik zelfs de karttrekker ben voor wat betreft dat reanimatienetwerk in Heerlen. Ik ben er eens ooit mee begonnen en we hebben nu, ik geloof, iets van 900 vrijwilligers die aangesloten zijn bij het landelijk netwerk Hartslag Nu. En die vrijwilligers maken het mogelijk na een melding via 112 van een mogelijke reanimatie om binnen een paar minuten een aantal van die vrijwilligers ter plaatse te krijgen voordat de professionals zal zijn. We hebben gemiddeld altijd 6 mensen en die zijn dan bewapend zeg maar, met 2 AED's. En dankzij die vrijwilligers, de landelijke organisatie, zien we dat bij een circulatieprobleem, dat de overlevingskans alleen maar stegen. Oké, dat is wel heel opmerkelijk natuurlijk om te horen dat je daar met vrijwilligers je dat voor elkaar kunt krijgen. Ja. Kun je ons schetsen hoe belangrijk dat is, die paar minuten tijdwinst? Nou, elke seconde telt. Zoals we wellicht weten kunnen hersenen maar gemiddeld, we hebben het over gemiddeld, dus 6 minuten zonder bloed en dus zonder zuurstof. De aanrijdtijd van de professionals is gemiddeld 10 tot 15 minuten. Dus je kunt je voorstellen als er iemand geconfronteerd wordt met een circulatiestilstand. En dus zijn voor wat betreft zijn of haar overlevingskansen afhankelijk van de professionals, dat die bijna altijd in een situatie komen die onherkenbaar zijn. Dan zijn de hersenen na gemiddeld 6 minuten onherstelbaar beschadigd. En mede dankzij die duizenden vrijwilligers in geheel Nederland zien we dat die hersenen vaker, want die starten binnen de 6 meter reanimatie, veel beter te herstellen zijn. En dat ze ook veel beter uit zo'n vervelende situatie komen. Mede dankzij die vrijwilligers. En vrijwilligheid, dat zit mij echt in het bloed.
Ja. Maar om nog even hier bij dat hart te blijven. Dan is natuurlijk de vervolgvraag van iedereen die je dit verhaal vertelt. Dat is, en hoe moet dat dan als we straks naar Geleen gereden moeten worden? Ja, dat gaat denk ik dan ten koste van de tijd. Maar de mensen die dan reanimatiebehoeftig zijn en die moeten dan eventueel vanuit Heerlen, vanuit Hoensbroek, vanuit Jullobrug naar Heerlen gebracht worden, die zijn wel in professionele handen van professionals. Want zo'n interieur van een ambulance is te vergelijken met een klein ziekenhuis. Ja. Dus die zijn op alles voorbereid. Nee, oké. Dus jij telt voor wat betreft het hart daar niet zo zwaar aan? Nee, als je het daarover hebt, nee. Ik heb daar het volste vertrouwen in. Okay, maar juist die eerste seconde, die tellen. En daarvoor zijn we zo blij met die vrijwilligers die dat doen. Die starten met de reanimatie voordat de professionals ter plaatse zijn. Ja, dat ze dan met de spoedrit naar eventueel Geleen gebracht worden, is een heel ander verhaal. Maar bij mijn weten wordt de spoedeisenzulp ook voortgezet gewoon in Heerlen. Oké. Even naar iets luchtigers. Muziek. Ja, eindelijk. Muziek. Ja. Je voorkeur heeft Jim Reeves. Hey, hoe kom je daarbij? Hoe weet je dat? Ja, we hebben het je gevraagd. Maar hoe kom je daarbij? Wat heb je daar een bepaalde herinnering bij? Country muziek en functionaliteit, daar ligt altijd mijn voorkeur. Hè? Ik mocht enige jaar geleden voor het grafische bedrijf, dat was Office Center, naderhand Staples in Heerlen, waar ik medewerker van geweest ben, mocht ik op een bepaald moment naar Nashville. Country gebeuren staat daar in de centrale. Daar werd ik, en daar ben ik ook wel blij mee, daar werd ik benoemd tot medewerker van het jaar. Nou, en als je in Nashville bent, dan krijg je alleen maar te maken met country. Waarom speciaal, om jouw vraag een antwoord te geven, Jim Reeves? Ja, ik vind dat die meneer, hij is helaas overleden, en dat die man, die zanger Jim Reeves, een heerlijke stem heeft om naar te luisteren, warm, oprecht, direct. Ja, ik luister graag naar zijn stem. Inhoudelijk, de inhoud van de liedjes trekt mij ook heel erg aan. Okay. Jim Reeves. Bimbo. Is a little boy who's got a million friends, and every time he passes by they all invite him in. He'll clap his hands, sing and dance and talk his baby talk. With the hole in his pants and his knees sticking out, he's just big enough to walk. Bimbo, bimbo, where you gonna go, yo? Bimbo, bimbo, what you gonna do, yo? Bimbo, bimbo, does your mommy know? Je bent niet alleen vrijwilliger, half vrijwilliger bij de eerste hulp en bij de reanimatie. Maar je hebt daarnaast nog een hele palmares aan vrijwilligerswerk dat je verricht. Doe er eens een greep uit. Neem eens een voorbeeld. Nou, om bij het begin te beginnen, wat ik zojuist al zei, ik kom uit Kasteel Koningin. Nogmaals, ik kan niet anders zeggen, ik heb daar een heerlijke jeugd gehad. Mede, om op jouw vraag een antwoord te geven, omdat daar een buurthuis was, buurthuis de Burgt, wat toentertijd geleid werd door studenten die in opleiding waren voor priester. En dat zijn die fraters van vroeger. Hè. Die runden daar die club. Wij waren toen jongetjes van een jaar of 10, ik weet niet precies, jarenlang gedaan. En zeg ik altijd, goed voorbeeld doet goed volgen. Die fraters, die waren voor wat betreft vrijwilligerswerk een voorbeeld voor mij. Nou, ik heb daar in die kasteelkolonie tot en met, ik geloof mijn 14e jaar, deelgenomen als kind aan die evenementen die zij voor ons organiseerden. Toen zijn wij verhuisd naar de Fronlaan in Nieuw-Lodbroek. Alleen dat vrijwilligerswerk daar, dat bleef aan me kriebelen. Ik denk, dat moet je blijven doen, dat zit in je. Toen heb ik daar jarenlang nog op diezelfde burcht, in dezelfde kasteelkolonie, vrijwilligerswerk gedaan. Jarenlang gedaan. Van daaruit ben ik eigenlijk karttrekker geworden, maar ook oprichter van diverse vrijwilligersorganisaties. Hoensbroek heb je een aantal buurtstichtingen. Buurtstichting Nieuw-Lodbroek, het centrum, noem maar op.
Daar ben ik oprichter van. Daar ben ik denk 24 jaar voorzitter van geweest. Dat doe je niet alleen. Daar heb je een aantal mensen voorbij nodig. Want alleen kun je dat niet natuurlijk. Hè. Wij hebben met die buurtstichtingen een aantal evenementen per jaar. Die dan mede door mij op de rails gezet worden. En wij zoeken dan altijd mensen om ons heen die die trein die wij op de rails laten rijden. En dan trek ik me langzaam terug. Vanwege gezondheidsredenen ben ik daar toen de tijd enige tijd moeten mee stoppen. Ik voel me weer 18 jaar, nou 18 plus dan, 18 plus dan, laten we eerlijk zijn. Heb ik die draad opgepakt, heb ik zelfs een overleg met Barbara, met mijn vrouw, weer die draad opgepakt. Want vrijwilligerswerk, dat weet zij, daar moeten ze van afblijven, dat zit in je bloed. Toen hebben we met een aantal mensen een overkoepelende organisatie in Hoensbroek opgestart, wat zich nu Viergebroek noemt. Daar vallen allerlei buurtstichtingen onder. En vanuit die positie regelen wij van allerlei evenementen, organiseren wij van alle evenementen in Hoensbroek. Ja. Voor de gemeente is dat inmiddels ook een gegeven. Hè, dat, ook dat geldt voor de hele gemeente eigenlijk. Hè, dat overal die buurtstichtingen worden aangemoedigd en gesteund, ook financieel. Hoe intensief doen de Hoensbroekenaren eraan mee? Is dat genoeg? Of moet je het toch altijd weer van een paar gekken hebben? Altijd, je zegt het goed. Als dat in je zit, dan ben je misschien prettig gestoord, denk ik dan. Hè. Maar we hebben altijd vrijwilligerstekort. Dus we zoeken zowel op welk niveau dan binnen welke organisatie dan altijd vrijwilligers. Ja. En dankzij die vrijwilligers zien wij dat mensen zich ook veel meer betrokken voelen in hun wijk, met de buren, in de buurt waar ze wonen. Die sociale cohesie wordt daardoor enorm opgekrikt. En daar zijn wij net zo goed als jij of hij of de cameraman of weet ik wat, een belangrijke schakelen. Gewoon de man of de vrouw op straat. En daar doe ik het eigenlijk ook voor. Daar ligt ook mijn passie. Ja, het valt me op dat je niet drinkt. Vind je het niet lekker? Ja, ik vergeet bijna altijd. Ja, je moet als jeugddementie, noemen ze dat. Hè. Je moet me af en toe eens op de rails zetten, hè, maar activeren. Gezondheid. Blijven smeren. Ja. Buiten die buurtstichtingen waar je dus je ziel en zaligheid kwijt kunt, zijn er nog andere dingen die je doet? Die ik gedaan heb. Ik heb een aantal dingen, wat ik net zei, vanwege gezondheidsredenen helaas moeten afstoten. Ik ben oprichter van de toenmalige buurtvereniging Overbroek-erf. Dat is het erf waar ik ook nog steeds woon, hè, met mijn vrouw. Maar vanwege de gezondheidsreden ben ik daar helaas mee moeten stoppen. Maar als er een beroep op mij gedaan wordt, dan op welk gebied dan ook, als het gaat op vrijwillige basis, dan zorg ik dat ik een groepje mensen om me heen heb. En dan, voordat het gevraagd wordt, is het al door een aantal mensen waar ik dan een schakel in ben, geregeld. Ja. Misschien als afsluiter, John, je bent natuurlijk door en door Hoensbroeks. Ja. Het Hoensbroekgevoel, kun je dat woorden geven? Ja, als je het zo vraagt, een heerlijk gevoel. Ik ben er trots op dat ik niet alleen in Heerlen woon, maar vooral in Hoensbroek. Niet alleen in Heerlen en Hoensbroek, maar vooral in Nieuw-Lotbroek. En dat is voor mij een geweldige wijk. Allemaal wat laagdrempelig. Jan met de pet woont daar, maar met een hele grote drijfveer als je het hebt over vrijwilligerswerk. Voor dat vrijwilligerswerk ook al een aantal keren een onderscheiding mogen ontvangen, waar ik zeer trots op ben. Dat dat ook gewaardeerd wordt door deze of gene, door het college, door Haar Majesteit de Koning toen de tijd onderscheiden met ridder in de orde van Oranje Nassau. Aantal spelden gekregen vanuit de EHBO-wereld natuurlijk. Hè. Ik ben er bijzonder trots op. Stukje waardering, schouderklopjes voor de vrijwilliger, wel belangrijk. Ik vind het voor mezelf niet zo belangrijk, maar voor de omgeving wel, om mensen te motiveren, om mensen aan te zetten tot vrijwilligerswerk. Ik vind dat geweldig dat in Nederland bestaat. Okay. En leuk om te weten, de mooiste onderscheiding is ook tevens de kleinste. Dat is toen ik ben moeten gaan stoppen als voorzitter van buurtvereniging Overbroek-erf. Toen hebben de bewoners, waaronder een klein kind van een jaar of 7, 8, een oorkonde voor mij gemaakt met een gedichtje op. En dat is de onderscheiding waar ik
ja, de meeste waardering uithaal. Buiten die andere onderscheidingen. hè. Dat raakt Ik je. vind dat raakt me. Ja, Ik had de ja. tranen in de ogen, mag je best weten, Goed zo. toen ik dat toen de tijd gekregen heb. Nou John, de afsluiter met een Elsje en een spreuk voor jou voor de mensen thuis. Ja, over het algemeen zou ik willen zeggen, verbeter de wereld, begin bij jezelf. Begin bij jezelf, begin bij je gezin, begin bij de buren, begin in de straat. Maak een start wat betreft de sociale cohesie binnen je wijk, je buurt, binnen Hoenshoek, binnen Nieuw-Loodhoek, binnen Heerlen. Gaan we helemaal aan mee. Gezondheid. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Kijk, toen ik hier pas kwam, toen sprak men Limburgs tegen elkaar. Hè? En dan zei ik, kan dan ook plat tegen mij, dan kan ik het ook leren. Maar dan zeiden ze, nee, dat is onbeleefd. Dat was in die tijd. Dat is nu veranderd. Als ik nu tussen Limburgers sta, dan gaan ze gewoon door in hun taal. En dat vind ik goed, dat vind ik prima.